wij wachten gewoon netjes tot hun die ook terug zijn hier. Vind je niet? Oké, DJ Arjo, hij is weer voor jou. Ja, want ze kwamen net even vragen of we nog even konden wachten. Ja, ik weet niet, hè. Nee, want ik denk, ik zie ze nog helemaal tennis staan. Oké? Ja. It's all about you all. Yeah,